De bedoeling van deze instructiefilm is om de technieken van het winchen tijdens Highline- en Zodiac-procedures te tonen aan zowel de vliegende bemanning van het 40ste smaldeel als aan de bemanning van schepen en boten. Deze technieken kunnen van levensbelang zijn tijdens interventies met helikopters. De hierna volgende werkwijzes zijn deze van het 40ste smaldeel heli van de vliegbasis te Kokzijde. En ze kunnen wel enigszins verschillen van de werkwijzes van andere search- and rescue-eenheden. De Highline-procedure is een procedure waarbij de search- and rescue-duiker, afgekort SAR-duiker, van op een 5-tal meter een koord aan boord van het schip gooit. De bedoeling is dat iemand van de scheepsbemanning deze koord aanneemt om de SAR-duiker op het schip te trekken. Dit wordt vooral gebruikt op kleine schepen of boten, ofwel bij schepen met een hoge opbouw en slechts een kleine plaats om de SAR-duiker en SAR-medic af te zetten en waarbij het onmogelijk is om laag te winchen. Door de hoogte van de helikopter is er een grotere kans dat er een slingerbeweging in de kabel komt, waardoor de duiker en/of medic moeilijker afgezet kunnen worden. Deze slingerbeweging kan grotendeels opgevangen worden door de highline onder spanning te houden. De werkwijze die de helikopterbemanning gebruikt bestaat uit 4 grote stappen. Eerst zal de SAR-duiker uitgewincht worden van op lage hoogte. Dit is positie 1. Daarna klimt de heli tot boven het hoogste obstakel op het schip en de SAR-duiker wordt uitgewincht tot net boven dekhoogte, positie 2. Dan schuift de helikopter in tot de SAR-duiker op ongeveer 5 meter van het doel is en hij de highline kan werpen. Dit is positie 3. Tijdens het binnentrekken van de SAR-duiker door een bemanningslid van het schip kan de heli nog wat meer opschuiven tot bijna boven het doel, of positie 4. Bij een eerste radiocontact zal aan de scheepsbemanning gevraagd worden om een koers te varen waarbij de wind 30 graden aan voorbakboord komt te staan. Het is zeer belangrijk om deze koers aan te houden, omdat op die manier de helikopterbemanning links achteraan op het schip kan winchen. Dit is de meest veilige positie voor de helikopter en de piloot blijft visueel met het schip. Indien de zeilboot echter ernstige averij opgelopen heeft en de mast is bijvoorbeeld gebroken, dan is het beter om de zeilen te reven en over te gaan op motor, waarbij de snelheid best 5 tot 8 knopen bedraagt. Ook als er geen wind is, reeft men beter de zeilen en gaat men over op motor. Als er gewincht wordt, dan hangt er altijd een static line aan de haak van de winchkabel. Dit is een zwarte geleidende kabel die ongeveer 3 meter lang is. Deze dient om de statische elektriciteit, die door de helikopter opgewekt is, te ontladen voordat de SAR-duiker of medic de grond, het water of het dek raakt. Wacht op deze ontlading alvorens de kabel of de vracht vast te nemen. Anders wacht u een spannend momentje. Zoals hier mooi te zien is, houdt de stuurman zich vooral bezig met het navigeren en het op koers houden van zijn schip. Dit is heel belangrijk voor de helikopterbemanning. Het wordt heel gevaarlijk als het schip onvoorzien begint te zigzaggen. Een veelgemaakte fout bij dit soort operaties is dat de schipper meer bezig is met de helikopteroperaties en zo zijn koers verwaarloost. Maak op geen enkel ogenblik de highline vast aan het schip of uzelf en zorg ervoor dat het touw steeds vrij ligt. De helikopter kan op ieder moment een probleem krijgen waarbij de bemanning de helikopter op snelheid moet brengen om zo minder vermogen nodig te hebben. Het koord wordt dan uiteraard meegetrokken en moet dus ten allen tijde vrij zijn.
'Cause it's clear that the world is a place full of tears, leading you away from the beacons and signs until it reminds you the only thing that you do need is true love. Oh, don't you know it's this life. Op enkele meters voor het einde van de highline is een fluostrip bevestigd. Indien de heli zo ver verwijderd is dat dit gedeelte in uw handen komt, toont de strip dan ook in de hoogte, zodat de helikopterbemanning kan zien dat het einde van het touw nadert. Round the corner I would find a dream, leading me away from the rain to the sun. I've been on the run for myself and the devil's inside my nightmare, but I still care for this life. So sad. I've been true to life, always, to life. South, drifting on the tide, and I knew when I kept my pride, it would see me true, never make me blue. 'Cause it's clear that the world is a place full of tears, leading you away from the beacons and signs until it reminds you the only thing that you do need is true love. I knew round the corner I would find a dream, leading me away from the rain to the sun. I've been on the run for myself and the devil's inside my nightmare, but I still care. It's this life. It will come and get you one day. This life so sad. Na de laatste winching zal de helikopter klimmen om de highline binnen te trekken. Komt de highline bij deze beweging op zijn einde, gooi deze dan overboord, ervoor zorgend dat het nergens meer kan vastraken aan het schip.
Winchen op heel kleine boten, zoals bijvoorbeeld RIPS, kan heel lastig zijn voor de helikopterbemanning. Door de kleine omvang van dergelijke boten is het voor de helikopterpiloot onmogelijk om de boot te blijven zien tijdens de winching. Dit betekent dat winchen op een klein varend bootje in sommige gevallen niet kan. Indien de boot stil ligt, bijvoorbeeld met motorproblemen, dan kan dit wel. Dan neemt de piloot een referentiepunt op het watervlak. Hierbij is er echter een grote kans dat de boot door de neerwaartse wind van de helikopter iets of wat weggeblazen wordt en daarom zal de SAR-duiker dan ook soms op enige afstand van de boot in het water neergelaten worden. Een veel gemakkelijkere en vooral vluggere methode wordt de Zodiac-procedure genoemd. Dit is een procedure waarbij de stuurman zijn boot zelf onder de heli brengt, zodat de SAR-duiker op de boeg van de boot terechtkomt. De helikopter neemt hierbij een vaste koers aan, normaal gezien in de wind en met een snelheid van 5 à 10 knopen. Die snelheid is nodig om ervoor te zorgen dat de boot ten allen tijde bestuurbaar blijft. Tijdens het naderen van de helikopter langs achter zal er een hevige neerwaartse wind te voelen zijn. Dit is normaal en wordt veroorzaakt door de rotor van de helikopter. Naarmate men meer onder de helikopter komt, zal deze wind afnemen doordat deze naar achter geblazen wordt door de heersende wind en de snelheid van de heli. Nadat de SAR-duiker of medic in de boot neergelaten is het heel belangrijk dat de stuurman zijn boot op koers houdt tot de SAR-duiker of medic losgemaakt is van de kabel. Hij moet visueel contact houden met de helikopter om zo zijn positie ten opzichte van deze te behouden. Indien er daarna weggedraaid wordt, doe dit dan indien mogelijk overstuurboord, zodanig dat de helikopterbemanning u kan blijven zien. Het spreekt vanzelf dat hierbij wel een stuurman vereist is die voldoende stuurervaring heeft en die vertrouwd is met de gebruikte boot. Wij hopen van harte dat jullie, de kapiteins en de schippers, deze helikopterprocedures nooit echt nodig zullen hebben voor een noodsituatie. Maar wees voorbereid, het kan een leven redden. De helikopterbemanningen van het 40e smaldeel, vliegbasis Kokzijde. On the track, walk out the door, try to fade to black, try to remember what it is you've seen. Let it go, be clean. Someone stole the key to your heart and left you nothing but a fool's reward. When you remember what the heart has seen, let it go.